Yo! Waarom lijk ik altijd zo rood op deze camera? Nou, anyways, welkom bij deze nieuwe video. Gisteren kwam deze video online. In die video ging mijn moeder pranken door te zeggen dat ik gay was. Is natuurlijk niet zo. Dus voordat je verder gaat met het kijken van deze video, zou ik even die video kijken. Ik ga zo meteen even mijn moeder erbij halen, want er waren wat kleine misverstandjes. Ook bij mij. Bijvoorbeeld toen ze het volgende zei. Eigenlijk verbaast het me niks. Verwacht er al 10 jaar. Ja. Het was ook voor mij een beetje een onverwachte reactie. Ik bedoel, ja. Deze video gaat dus verder ook nog heel kort zijn. Maar ik ga dus zometeen mijn moeder halen. Doe natuurlijk alvast dat duimpje omhoog. En dan ga ik dat nu doen. Oh, toodles. Oh, toodles. Dus ja man, kom maar. Hoi. Hoi. Dus je zag het aankomen? Nee, het had me niet verbaasd. Oké. Dus je vond me niet al 10 jaar gay? Nee, maar het had me niet verbaasd. Als het wel zo was geweest, had gekund. Het kon beide kanten op, maar dat kan het natuurlijk bij vrijwel iedereen. Ja, want we zagen heel veel comments van mensen die zeiden van oh, Thies, dat is best wel heftig en zo. Dus ja, ik vond het eigenlijk ook wel een beetje raar. Maar we hadden het er gisteren al over, dus dat was een beetje een misverstand. Nee, maar ik vind het ook helemaal niet raar. En ik zou het niet heel heftig vinden. Nou, zeker. Nee, inderdaad. Iedereen mag gewoon zijn hoe die is. We hebben niks verder tegen homo's of lesbies of iets ertussenin. Toch? Nee, ik heb zelfs een aantal mensen waar ik goed mee bevriend ben, die gay zijn. Mannen of vrouwen. En dat zijn vaak de leukste mensen. Dus ik vind het alleen heel jammer dat die nog steeds anno 2016 een beetje lastig worden gevallen ermee. Of er hinder van kunnen hebben. Mm-hmm. Dat mensen ze naroepen. Of dat je toch een beetje gediscrimineerd wordt. Dus nee, iedereen moet lekker doen wat hij zelf wil. En ja, jij ook. Ja, zo is het. Nou, dus jongens, jullie horen het. Ze vonden me niet al 10 jaar gay of zo. Misschien was dat een beetje verkeerd eruit gekomen, zo of zo. Ik weet niet. Oké. Okay. Wat moeten de kijkers nog even doen? Ja, even een paar duizend likes.